Bestaat Vlaams DNA? Vanuit Fuse in Brussel. Dit is de Universiteit van Vlaanderen. Wie van ons vraagt zich niet eens af wie onze voorouders waren en van waar ze vandaan kwamen? Al heel de geschiedenis lang zijn mensen bezig met deze existentiële vragen om zich een context en een identiteit aan te schaffen. En genealogie is vandaag de dag nog altijd een heel populaire hobby en zelf kijk ik heel hard uit naar mijn oude dag om eindelijk voldoende tijd te hebben om in al die stoffige archieven op zoek te gaan naar sporen van mijn voorouders. Ja, om tijd te winnen is het eigenlijk zeer verlokkelijk om een van die online DNA-testen te kopen die bij een van die Amerikaanse bedrijven die beweren op basis van je DNA je afkomst te bepalen. Je stuurt dan een beetje speeksel op en je krijgt dan leuke kaartjes met daarop de locaties aangeduid van waar je voorouders vandaan komen. Nu, als populatiegeneticus was ik zelf zeer geïnteresseerd in de kwaliteit van die data. En dus heb ik mijn eigen DNA opgestuurd naar 3 verschillende bedrijven. En die resultaten waren zeer ontnuchterend. De eerste test zei me dat ik voorouders had in Scandinavië. En er stond zelfs zo'n man bij met hoorns op zijn helm en een hele tekst over vikingen. De tweede test gaf mij helemaal geen Scandinavische roots aan, maar zei eerder dat mijn voorouders uit Midden-Europa kwamen. En de derde test zei mezelf, al uw voorouders de laatste 200 jaar komen uit Groot-Brittannië. Nu moet je weten, heel mijn stamboom komt voor of speelt zich af in West-Vlaanderen, in een kleine regio rond Menen en Roeselare. En het is niet dat West-Vlamingen een aparte groep zijn of zo. Want we hebben dat ook gedaan bij andere Vlamingen met diverse afkomst. En steeds waren die resultaten zeer wisselend en zeer verschillend. Ja, de meeste mensen kopen natuurlijk maar 1 test en gaan daar allemaal theorieën rond verkondigen voor hun familiechroniek. En dat is dan eerder genetische astrologie dan wetenschap. Nu, hoe komt het dat die testen zo slecht zijn eigenlijk in het bepalen van uw afkomst? Wel, het is zeker en vast niet zo dat zij DNA slecht kunnen aflezen. En het is ook niet omdat zij het nog niet zo goed kunnen interpreteren, omdat er weinig mensen hebben meegedaan. Want vandaag de dag zijn er al meer dan 26 miljoen mensen wereldwijd die dergelijke testen hebben gekocht, waaronder heel veel Vlamingen. Nee, het heeft eerder te maken met het feit dat je niet zo gemakkelijk genetische variatie kunt toewijzen aan een bepaalde locatie of populatie. Er is niet zoiets als een Vlaams gen of een Brits gen. En als er al verschillen zijn tussen populaties, dan is dat heel subtiel. Zeer moeilijk te onderscheiden van de algemene variatie die er al in een populatie aanwezig is. Als er al duidelijkheid is over genetische verschillen tussen populatie, dan is dat eigenlijk op continentaal niveau. Die 3 testen waar ik van sprak, die zeiden wel alle 3 dat ik roots heb in Europa. Dus min of meer klopt dat wel. Maar de problemen beginnen als je kijkt binnen een continent. Binnen Europa, binnen Afrika, binnen Azië. Dan krijg je heel wisselvallige resultaten. Wil dit zeggen dat er eigenlijk geen structuur is of geen verschillen zijn tussen populaties binnen Europa? Nee, als je kijkt naar de genetische kaart van Europa, dan zie je wel duidelijk een mooi patroon. Genetische kaart kan je maken door het volledige DNA te bestuderen van individuen wiens 4 grootouders afkomstig zijn van eenzelfde locatie. Als je dat doet voor heel veel individuen in Europa en je plaatst die op een grafiek en de afstand is eigenlijk weerspiegelt de genetische afstand, dan krijg je een heel mooi patroon die praktisch het spiegelbeeld is van een geografische kaart. En dan zie je een heel mooie cluster van Spanjaarden en Portugezen. Je ziet zelf de vorm wat terug van de Italiaanse laars. En Vlamingen ja, die zitten eigenlijk in het midden van Nederlanders, Duitsers, Noord-Fransen, Walen en Britten. Maar er is een hele grote overlap. Het is maar vaak dat je wat contouren kunt leggen en dat is eigenlijk heel moeilijk. Vandaar dat we niet echt kunnen spreken van een Vlaamse populatie. Wat die kaart wel heel goed aangeeft, is dat afstand, een geografische afstand, een zeer goede maat is voor genetische afstand. Maar dat is ook eigenlijk logisch. Als 2 mensen ver van elkaar wonen, is de kans minder dat zij ook gemeenschappelijke voorouders hebben gehad en waardoor ook eigenlijk de genetische verwantschap veel kleiner is en dat er heel wat verschil is. En dat zie je ook binnen Vlaanderen. Als je dan toch binnen Vlaanderen kijkt, dan zie je dat West-Vlamingen genetisch meer verwant zijn met Zeeuws-Vlamingen en met Noord-Fransen dan met Limburgers, die dan zelf weer veel meer verwantschap hebben met Nederlandse Limburgers. Ja, de vraag stelt zich nu, hoe komt het dat die commerciële bedrijven niet gewoon hun klanten positioneren op zo'n genetische kaart?
Voor mij zou dat alvast een veel beter resultaat geven als ik dat zelf voor mezelf doe. Dan clustert mijn DNA zich samen met andere Belgen, Nederlanders, Walen en Noord-Fransen. Maar als ik dat doe voor mijn vrouw, die half Italiaans is, half Belgisch, dan kom ik ergens in het midden uit en zij gaan niet tevreden zijn als ik zeg dat haar roots in het zuiden van Duitsland liggen of in Zwitserland. En dus die bedrijven gaan zo niet werken, maar gaan eerder zelf populaties creëren, omcirkelen, een beetje subjectief, en gaan hun klanten daartegen vergelijken. Nu, dan krijg je natuurlijk heel veel wisselvallige en verkeerde en misleidende informatie over je afkomst. Nee, wat wetenschappers dan eigenlijk echt interessant vinden, is om dat individueel perspectief te verlaten en eerder te kijken naar het patroon dat zich vormt als je zoveel mogelijk Vlamingen met elkaar vergelijkt en met mensen uit de regio rond Vlaanderen. En zeker als je dat dan vergelijkt met DNA van mensen die ooit hier in Vlaanderen hebben rondgelopen, van de prehistorie tot vandaag, dan wordt het pas echt interessant. En de laatste jaren is er een echte ware revolutie aan de gang om oud DNA uit tanden en botweefsel te gaan analyseren, oud DNA. En ja, zo hebben we nieuwe inzichten gekregen van waar onze genetische variatie afkomstig is. En we hebben gezien dat er eigenlijk drie grote migratiefases zich gevormd hebben en die onze DNA hebben bepaald hier in West-Europa en in Vlaanderen. De eerste groep waren de jager-verzamelaars die hier in West-Europa rondtrokken tussen 37.000 jaar geleden en 8.000 jaar geleden. Een van die mannen is de Cheddar Man, die zo ongeveer 9.100 jaar geleden hier rondliep. Of ja, de Cheddar Man is eigenlijk de oudst gekende complete skelet van Groot-Brittannië. En we hebben heel zijn DNA geanalyseerd. En wat blijkt? Hij blijkt lactose-intolerant te zijn, blauwe ogen, zwart krullend haar en waarschijnlijk ook donker gekleurd van huidskleur. Nu, ja, wat we eigenlijk direct zien als we dat vergelijken met vandaag de dag, is dat we maar van die groep jager-verzamelaars maar slechts 10% DNA hebben overgeërfd. 10% enkel. Hoe komt dat? Omdat die grote groep is grotendeels vervangen door een nieuwe migratie. Dat waren de eerste landbouwers die vanuit het Midden-Oosten ongeveer 8000 jaar geleden naar het Westen zijn getrokken. Een van die mensen of gekende individuen die ook zijn DNA gekend is na die tweede migratiefase is Ötzi. Die leefde zo'n 5400 jaar geleden in het Italiaanse Tirol. En als we daar zijn DNA vergelijken met huidige Europeanen, dan zien we onmiddellijk terug een groot verschil. Dat komt omdat er nog een derde en meest belangrijke migratie heeft plaatsgevonden in de vroege bronstijd. 4500 jaar geleden zijn mensen vertrokken vanuit de Eurasiatische steppen naar het Westen. En die zijn eigenlijk het belangrijkste voor onze genetische architectuur. Die migratie is gekoppeld aan de archeologische touwbekercultuur en die maakte speciaal aardewerk met een visgraadmotief of een touwmotief. Maar het is heel fascinerend om te zien dat onze voorouders die het meeste DNA hebben overgebracht naar ons, hier 5000 jaar geleden nog niet waren en die pas maar 4500 jaar geleden onze contreien zijn binnengekomen. Dat is heel opmerkelijk. Nu, die drie migratiefases die vonden plaats in de prehistorie, dat wil niet zeggen dat er sindsdien geen belangrijke migraties zijn gebeurd, maar die zullen altijd fijnschalig geweest zijn, regionaal. En dat proberen wij nu in Vlaanderen voor het eerst te doen. Ik en mijn collega's zijn bezig met de eerste initiatieven om ook oud-DNA te gaan bemonsteren van sinds de vroege bronstijd tot vandaag. Maar wat we wel al gerealiseerd hebben, is om met een trucje ons genetisch verleden te achterhalen. En dat trucje bestaat erin om het Y-chromosoom te analyseren. Het Y-chromosoom is het mannelijk geslachtschromosoom die elke man krijgt van zijn vader en die van zijn vader. En dus is die heel sterk gekoppeld aan de paternale stamlijn of aan onze familienaam. Nu, door die koppeling kunnen we eigenlijk in de tijd terug gaan kijken en kunnen we patronen waarnemen sinds het begin van onze familienamen, en dat is in onze contreien in de late middeleeuwen, tot vandaag. En voor die oudste periodes zien we een heel duidelijk patroon. We zien veel meer Y-chromosomale variatie in Limburg en in Antwerpen dan in Oost-Vlaanderen en in West-Vlaanderen. Dat is heel opmerkelijk. Nu, het is enkel maar Y-chromosoom, maar Y-chromosoom is een hele goede indicator voor de migratiegeschiedenis. Dus we kunnen geruststellen dat Limburg en Brabant een veel rijkere migratieachtergrond heeft dan West-Vlaanderen en Oost-Vlaanderen, dan het oude graafschap Vlaanderen. En omdat we de meeste variatie vinden in de regio rond Tongeren,
leidt ons eigenlijk tot de hypothese dat het vooral de heirbanen zijn geweest die zeer goed intact zijn gebleven tot in de vroege middeleeuwen. Eigenlijk gezorgd hebben voor een heel goede connectie met de rest van Europa. Nu, sindsdien zijn die patronen vervaagd. En vooral tijdens de industriële revolutie is er veel van die fijnschalige structuur verdwenen. Uiteraard door de nieuwe treinverbindingen en ook door de grote trek van mensen van het platteland naar de stad. En de laatste generaties, uiteraard is de genetische diversiteit in Vlaanderen sterk gegroeid. Door Vlamingen met voorouders in de rest van Europa of in de rest van de wereld. Dus zie je ook de multiculturele samenleving uiteraard ook terug in de genetische diversiteit van Vlaanderen. Meestal stop ik hier met mijn lezing over het genetisch verleden van Vlaanderen of het genetisch geheugen. Maar dan krijg ik altijd maar weer de vraag van... Ja, maar Maarten, zie je dan nergens een genetische erfenis van de Vikingen, van de Spanjaarden en van al die andere legers die hier door onze contreien zijn getrokken? Wel, en vooral die Spanjaarden die komen altijd terug in die vragen. En meestal verwijzen de vraagstellers dan naar bepaalde familietakken waar er toch wel meer donkerharige gekleurden zijn. Of naar bepaalde dorpen in hun regio waar dat er toch precies meer mensen zijn met een donkere huidskleur dan in het dorp ernaast. En steeds verwijzen ze daarvoor naar de Spaanse furies van de 16e eeuw. Dat zit echt in ons collectief geheugen, maar dat zien we totaal niet terug in ons DNA. Hoe komt dat eigenlijk? Ja, heel logisch eigenlijk. Die Spaanse legers van de 16e en 17e eeuw die waren zeer divers. Heel veel mensen kwamen van, of soldaten kwamen helemaal niet uit Spanje, maar uit de rest van Europa en zelfs uit onze contreien. Maar veel belangrijker is, hoewel er zeker en vast gruweldaden zijn gebeurd, en zeker en vast zullen er ook kinderen van de vijand toen geboren zijn, dat gaat nooit opwegen of dat gaat nooit effect hebben op de totale populatie, op de populatiestructuur, op de genetische diversiteit. Daarvoor moeten er echt mensen en met hebben en houden verhuisd zijn, gemeenschappen echt verhuisd zijn om te zien op een populatieniveau. Nu, ja, dat zijn inzichten die we vandaag de dag pas gekregen hebben door nieuw onderzoek. En de komende jaren, zijn we zeker van, gaan we nog veel meer bijleren. Maar dan wel altijd met de basiskennis die we vandaag hebben, waarmee ik de beginvraag kan oplossen. Nee, er is geen Vlaams DNA. En de Vlaamse groep van DNA-profielen, dat is eigenlijk een continuum met de rest van West-Europa. En het is pas heel veel interessanter om te gaan kijken naar het patroon die zich vormt als je al die DNA-profielen in Vlaanderen vergelijkt, zowel in het verleden als vandaag de dag. En als je zelf de zin hebt om te weten waar komen mijn persoonlijke voorouders, dan stel ik voor, zoek gewoon je stamboom op. Ga op zoek in die archieven en die zullen u veel meer te weten laten komen over uw afkomst. Doe een DNA-test enkel maar om vermeende verwantschappen te checken. Maar als je een DNA-test koopt om te weten van waar je voorouders vandaan komen, ja, dan ga je enkel maar misleidende en verkeerde interpretaties hebben. Dank u wel.